Mevrouw Keizer namens BBB. Dank u wel, voorzitter. Het is goed om weer in deze commissie te zijn. Ik heb voor 2017 ook, ben ik een jaar of twee lid geweest van deze commissie. Het onderdeel asiel. En er is weinig veranderd. Is in ieder geval mijn beeld. Ik benader dit onderwerp altijd vanuit de principe-ethiek. Mensen die vluchten voor oorlog, geweld of vervolging moet je beschermen. Maar betrek daar vervolgens ook altijd bij de gevolgenethiek. Wat zijn nou de gevolgen van de principiële keuzes die je maakt? En zie je toch dat dat heel weinig gebeurt. Waardoor we nu in een situatie zitten die naar mijn smaak een grote crisis is. Noodsituaties tot gevolg heeft, ter Apel dat vastloopt. Maar ook situaties waarin we onvoldoende huizen hebben voor statushouders. Het onderwijs met de handen in het haar zit. Hoe moeten al die kinderen terecht, hè, dat ze onderwijs krijgen, maar hoe moet dat geregeld worden? En in de zorg zijn vergelijkbare problemen. En voorzitter, er moet wat gebeuren. Er zijn wat de BBB betreft dan ook de komende jaren geen heilige huisjes meer. En je ziet in de landen om ons heen, in de Europese landen om ons heen, dat dat gebeurt. In Duitsland zwaardere grenscontroles. Met Mario Voigt, de CDU-politicus, met een, wat mij betreft, treffende quote. Gastvrijheid betekent niet dat je je voordeur uit je huis sloopt. Gastvrijheid betekent dat je een keuze maakt wie er welkom is in je huis. Groot-Brittannië introduceerde vorige week noodwetgeving om migratie onder controle te krijgen. De Italiaanse regering kwam tot een deal om asielzoekers op te vangen op Albanees grondgebied. Frankrijk komt met strengere wetgeving. Ierland heeft een pakket met maatregelen waarbij alleenstaande mannen uit Nigeria, Algerije, Afghanistan, Georgië en Somalië geen recht meer hebben op huisvesting. Zweden bereidt hervormingen voor. Voorzitter, het lijkt erop alsof wij zo'n beetje een van de weinige landen nog zijn waar we echt scherpe maatregelen gaan nemen. We lijken hier vooral bezig met, ja, ik rond dit even af, we zijn vooral bezig met spreiden, terwijl het volgens mij meer lijkt op dweilen met de kraan open. Het moet dus ook echt anders wat de BBB betreft. Oké. Interruptie van meneer Bontenbal. Dank, voorzitter. Het moet anders. Ben ik met u eens. En u zegt ook, er zijn geen heilige huisjes. Mag ik dat dan zo horen dat ook iets als een spreidingswet, dat u daar dan ook geen blokkade over heeft, mits dat een wet is die goed in elkaar zit? Hoe ver gaat dat er geen heilige huisjes meer zijn? Nee, voorzitter. Wat ons betreft gaat het over de instroom. En niet vervolgens over het verspreiden van al die mensen over Nederland. Want waar onvoldoende over nagedacht lijkt, ook in de brief van Edis kon ik dat heel goed terugvinden. Als je die mensen vervolgens gespreid hebt over Nederland, hoe voorkom je dan, zonder dat je iets doet aan de instroom, dat we straks overal ter Apels hebben? En hoe regel je de huisvesting, het onderwijs en de zorg voor al die mensen die elke week met 11, 12, 1300 tegelijk naar Nederland komen? Meneer Bontebal. Ja, ik denk dat we niet, althans niet met mij, hoeven niet de hele discussie te voeren over de noodzaak om iets te doen aan de instroom. Maar ik meende even iets te horen over geen heilige huisjes en dat dat dan ook breed op het hele beleid toepasbaar is. Hoe waardeert u het dan dat de brief van VNG en IPO, dat die verstuurd is, dat die sterk achter die spreidingswet zijn gaan staan en dat van de 12 gedeputeerden die de brief hebben ondertekend, dat daar 6 van de BBB zitten? Oftewel dat uw eigen achterban, de mensen die in het zadel zitten, die er elke dag mee te maken hebben, dat die tegen u zeggen, dit kunt u niet maken. Mevrouw Keizer. Ja, voorzitter. Ik word soms wat cynisch van dat soort brieven. En dat moet je natuurlijk nooit doen. Al die lokale bestuurders hebben de spreidingswet helemaal niet nodig om plekken te realiseren. Ik vind het verbijsterend dat blijkbaar nu die keuze gemaakt wordt om even te wachten op de spreidingswet. En dat er dan pas iets mag gebeuren. Dat is 1. 2. Ik heb afgelopen week een videogesprek gehad met lokale bestuurders in Groningen, in Ter Apel. En die steunen de positie van de BBB in de Tweede Kamer. Dus voorzitter, het is ook maar net wie je spreekt. Het is trouwens ook maar net hoe je naar de verkiezingsuitslag kijkt van 22 november. Wat voor mij daar glashelder uit gebleken is dat Nederland klaar is
met het dweilen met de kraan open. Nederland wil de kraan dicht. En dat is hoe ik hier nu zit, voorzitter. Voorzitter, ik ga verder. Er is nog een interruptie, maar ik wil even naar meneer Bontebal kijken, want ik heb anderen ook toegestaan. U bent er doorheen, maar als u kort nog iets zou willen vragen, dan mag. Nee, ik ben kort van stof, voorzitter. Oké, dan laten we het daarbij. Meneer Seder, een interruptie voor mevrouw Keijs. Ja, dank u wel. BB die verknoopt bestuurlijke verantwoordelijkheid om gewoon opvang goed te regelen. Verknoopt dat met de instroom, terwijl het een factor is. Maar er zijn ook vele andere factoren. En het probleem met deze redenering, daarom ook mijn vraag, is allereerst financieel. De Rekenkamer heeft aangegeven dat we 1 miljard aan belastinggeld hebben weggegooid. Doordat we geen duurzame opvang hebben en dus altijd moeten opschalen met noodopvang, heeft 1 miljard belastinggeld gekost. Er zijn ook mensen binnen uw partij die aangeven dat het oneerlijk verdeeld is. Ook vanuit de principe-ethiek dat je dat eerlijk verdeelt met elkaar, rijmt dat niet. En voor mijn vraag daarin is, we hebben nu ook een migratiepact. En mevrouw Keijzer was er niet toen we deze behandeling gehad hebben 1,5 jaar geleden in de Kamer. Maar wij allemaal hebben gezegd, of veel, die hebben gezegd, het is goed om meer grip te krijgen. De buitengrensprocedures.